Visual effects. Je kent ze wel uit Marvel, Hollywood, blockbusterachtige films. Ontploffingskeus, 3D shit, echt graaf. Maar ik ben gefrustreerd. Ik zal u zeggen waarom ik gefrustreerd ben. Wel, ik ben een Belgische visual effects artiest. En ik vind, mijn zinziens, dat mijn talenten ondergebruikt worden. Maar ik ben geen zagenvent, ik heb een oplossing. Ik ben op zoek gegaan naar een stuk of 3 fragmentjes uit de Belgische fictiewereld, waar dat ik ofwel van denk dat de effecten wel bagger waren en beter kunnen, of waar dat ik van denk van ja, hier zijn geen effecten gebruikt, maar als ik ze toevoeg, dan wordt die scène wel stukken beter. Dat ga ik dus ook effectief doen. Ik ga die scènes bewerken. Gollen gaat dat dan zien en Gollen gaat zeggen van oh shit, Sherre, deze is echt gewoon keigoed. En gaan heel veel bedrijven mij aannemen en dan word ik stinkend rijk. Hallo Cedric. Dag Jeroen, lang geleden. Dus Cedric is een beetje mijn partner in crime in video maken. Dus ik wil ook dat hij uiteindelijk gaat jureren of dat mijn fragmenten goed bewerkt zijn. Mm-hmm. Maar Cedric, ik heb dus effectief 3 fragmenten geselecteerd en ik wil al eens graag die met u overlopen. Alright. Dus Cedric, wat je hier ziet is dus een fragmentje uit Mega Mindy en wat ik hier eigenlijk gewoon wil aan veranderen. Is dus ja, dat teleportatie-effect, ik vind dat een beetje lame. Ja. Het zit er een paar keer in, maar we hebben het nu eigenlijk gezien. Hè. Ja, het zijn precies presets die ze constant hergebruiken. Wat ik ook snap, die zitten met tijdsnood. Maar ja, het is redelijk basic. Ah, wel, ik heb zelf ook al rondgelopen bij de postproductie van Studio 100. Dat zijn zeer capabele mensen, maar die zitten gewoon altijd tegen de klok te werken. Hè. En dan krijg je dat. Ja. We pakken een tweede fragmentje erbij, dat is Thuis. Dit is een fragmentje van Thuis vanuit ongeveer 2018. Nu, waarom dit fragment? Dat stond zeer toevallig op in de keuken van mijn studentenkot. Ik heb dat toen gezien. Het betreft een auto-accident. En ik was er toen zo van onder de indruk hoe slecht dat was opgenomen, dat ik het tot nu heb onthouden om het nu eindelijk te fixen. Het zat op je netvlies gebrand. Uh-huh. Ja, je voelt dat die traag rijdt. Uh-huh. Alweer, ik snap het, hè, de veiligheid en ja, tijdsdruk zorgt er dan voor dat je auto-accident er zo uitziet. Maar het eindigt gewoon met die mins die... Ja, dat is het einde van de aflevering. Alright, oké. Okay. Een impact mis ik daar echt heel hard. Ik heb wel een ideeke over hoe ik dat ga oplossen. Oké, okay, ik ben benieuwd. Spannend. En dan de derde. Dimitri zei dat ook. Geen dier en ruisje op geen zes. Cedric, deze is een fragmentje uit, denk ik, een van mijn favoriete series dat gemaakt zijn in België. Dat is Neveneffecten. Elke aflevering was een soort mockumentaire. En in deze aflevering wandelen deze expeditiemensen langs de E40 op zoek naar de bron ervan. En ze komen een bord tegen dat waarschuwt voor een hert van 6 kilometer hoog. En ze zijn dus in paniek en ze gaan ervan vluchten. Nu, die scène, die werkt perfect gelijk dat ze is. Hè. Het is de bedoeling dat er een hert is, maar dat de kijker wel door heeft. Wel, ze zijn hun eigen bang aan het maken van niks. Maar ik ga mij toch niet kunnen inhouden. Je wilt iets toevoegen. Ik ben begonnen met het Mega Mindy teleportatie-effectje. En dus ik was aan het denken, oké, wat kan ik nu doen met dat effectje om dat er indrukwekkender te laten uitzien? Zijn er enige referenties van dingen die dat ook doen, maar op een betere manier? Met teleportatie komen daar zo van die verticale strepen en dan verdwijnt hij eigenlijk de lucht in. Huppakee, en ze is weg naar de plaats waar dat ze moet zijn. Dat is de manier hoe dat toch teleporteert in de Marvel-films. Je begint in een grote ijzeren capsule en dan lichtstraal, teleporteer, komt aan op planeet Aarde waar dat moet zijn. In die films blijft de figuur in de Bifrost eigenlijk meestal een silhouet, wat ook wel logisch is van een filmmaakperspectief, omdat je toch al een beetje wilt zien van hoe wie komt eraan. En dan wordt zij eigenlijk uitgerokken stukje bij beetje, huppakee, en dan is die weg. Dan het fragmentje van Thuis. Wat er daar het hardste aan scheelt is, de volgende aflevering ligt dat personage in het ziekenhuis. Dus dat moet aanvoelen als een fatale crash. Maar die mens die rijdt nog geen 30 in duur. Dus we moeten dat sneller laten aanvoelen. Wat ik eerst geprobeerd heb, is het stukje buiten een auto op zich alleen te versnellen. Maar ze hebben dat zo in een of ander klein wijkje opgenomen, waardoor er veel te veel bochten zijn en je gelooft dat niet dat je tegen die snelheid zoveel bochten pakt. Dus moest ik straatbeelden genereren. Ik heb een camera. Ik heb vrienden met een auto.
ik ga dat gewoon zelf gaan filmen. Ik ga uiteraard. Nee, deze goed, hè. Oh ja, deze heeft. Ja, dat gaat wel altijd aanschuiven zijn. Wacht, ik kan even plotsen. Dus die shots die komen wel in orde, maar er is nog één shot dat toch nog een aparte aanpak nodig heeft. Want dit is hoe dat zij hun impact verkopen. Ik weet niet hoe dat met u zit, maar deze doet het niet voor mij. Ik wil op zijn minst toch even een auto zien botsen. Je zou een 3D-model kunnen zoeken van dat type auto en dat tegen een boom aangooien. Maar ik heb voor een gekke tussenoplossing gezocht. Namelijk, er zijn wel beelden van dat type auto dat botst. Eigenlijk zijn er van alle moderne auto's beelden van hoe dat die botsen, want al die auto's die moeten een crashtest doen. Nu, die beelden zijn niet perfect om mee te werken. Ten eerste, die auto staat vol met logo's. Maar ik heb het gewoon een keer geprobeerd om dat met de autofill-functie. En deze heeft echt niet het recht om er zo goed uit te zien. Dus, volgende stap. We moeten die auto uitkliepen van de achtergrond. En hier wil ik even wat dieper op ingaan als je dat niet erg vindt. Want er zijn verschillende manieren hoe dat je iets uitknipt van een achtergrond. En ik heb er een paar verschillende gebruikt voor deze. In dat eerste stuk, de vorm dat die een auto in 2D op de sensor van de camera heeft, verandert niet zoveel. Dus dat heb ik met een maskerje gedaan. Vanaf dan botst die, hè, dan begint hij elegant te deformeren. En dat zou heel moeilijk zijn om met een maskerje te blijven volgen. Maar voor zoiets is eigenlijk de rotobrush uitgevonden. Rotobrush is in twee situaties heel goed. Ten eerste, als uw subject niet heel veel beweegt. Bijvoorbeeld voor mij nu, die hier is aan het praten aan mijn computer, dat zou je perfect met rotobrush kunnen uitknippen, omdat het verschil tussen verschillende frames eigenlijk niet zoveel is. En de andere situatie waarin dat de rotobrush goed werkt, is wanneer dat het u geen fuck kan schelen. Hier zijn allemaal loshangende deeltjes en die vliegen allemaal zo aan rond. Maar stikt dat nu zo nauw of dat die randjes nu altijd perfect volgen? Nee. Dus kun je deze ook met rotobrush doen. En dan tenslotte heb je nog al die brokstukjes dat afvliegen van je auto. Nu, dat zou verschrikkelijk veel tijd kosten om die allemaal te gaan isoleren. Enerzijds met maskertjes of met je rotobrush. Maar we hebben chance, want in deze shot hebben ze de camera heel goed vastgezet. Dus kunnen we de difference mat gebruiken. En als je dan gaat kijken waar dat iets anders in beeld is dan gewoon die lege kamer, dat stukje van beeld gaan we behouden. Dus dat is de perfecte oplossing voor die kleine onderdeeltjes. Nu, voor deze heb ik geen 3D gebruikt, omdat ik dat oprecht de betere oplossing vond voor mijn doeleinden, namelijk een grappig YouTube-filmpje erover maken, niet echt op tv komen. Maar voor het neveneffectenfragmentje ga ik denk ik wel iets in 3D doen, maar daar kom ik later op terug. Dag Cedric. Dag Jeroen. Ik ben druk in de weer geweest. Trouwens, bedankt om uw camera exact hetzelfde op te stellen en uw kledij te matchen met continuïteit, zeer belangrijk. Maar goed. De effecten, Jeroen. Ik ben druk in de weer geweest en ik heb de drie fragmentjes bewerkt tot een punt dat ik er zelf zeer tevreden van ben. Ja. Zullen we er geen gras over laten groeien en gaan we dat bekijken, hè? Wie ben jij? Megamindy, je tijd is bijna om. Jee, amai. Ja. Ik zie dat je iets aan de grond hebt toegevoegd. Dus ik heb Megamindy eigenlijk uit het raam gegooid en ik heb gewoon gezegd, ik maak er volledige Thor-effect van. Wanneer dat Thor gelaserd wordt naar zijn eigen planeet terug, die laserstraal, die laat dat patroon achter. Het coole vind ik, wat je hebt gedaan, dat je Megamindy van één punt naar een ander punt ziet gaan. Dat is wel cool. Ja. Om dat te maken had ik dus een soort beeld nodig van Megamindy in een vliegpositie. En voor een superheld, wiens teamsong is het een vliegtuig, is het een vogel, zeer moeilijk om beelden te vinden van Megamindy. Ja. Dat gebeurt denk ik gewoon niet in die serie. Dus je hebt gewoon jezelf in een Megamindy-pak gezet en... Ik zou willen dat het waar was, Cedric. Er zijn gelukkig enkele liveshows van Megamindy waar ze dan toch kabelwerk doet en vliegt door de ruimte. Dus heb ik zo'n beeld gepakt. Amai. Welke dingen zou ik nog beter kunnen doen om het nog sterker te maken? Goh, ik denk dat het al veel helpt dat je op set ervoor zorgt dat je effecten meer kunnen reageren met hetgeen wat er gebeurt. Zoals gezegd, met een bladblazer blazen of
zien dat je een shockwave krijgt, opzet. Dat taal heel veel helpt om je effecten achteraf te doen verkopen. Goed, zullen we nog een volgend fragmentje gaan kijken? Ja, wat is er? Enzo, het is Mariette hier. Ik heb gewoon niet... Wat ziet je, Cedric? Is er al iets veranderd? Ik denk de achtergrond, dat je iets hebt toegevoegd. Aha. Ik heb het u nog zo gezegd, ik zie dat gewoon niet zitten. Ik zal het u komen brengen. Fuck! Enzo! Wow, als je het frame per frame gaat bekijken, dan gaan we wel wat foutjes beginnen vinden. Maar wat je misschien, omdat we het er juist hadden over integreren in je shot van je effectelementen, de reflecties in de zijkant van de auto, die zijn ook aangepast naar die nieuwe omgeving. Je ziet als er een auto passeert. Ja, nu zie ik het. Aha. Ja, dat is wel cool. Het ding dat er nu tegen botst, dat zijn dingen die recent zijn toegevoegd aan het verkeer in Herentout. En iedereen haat die. Okay. Dus ik heb eigenlijk dit fragmentje van thuis van 2018 ineens zeer relevant gemaakt in mijn kleine dorp. Amai. Goed, zullen we dan het laatste fragmentje bekijken? In de late namiddag van de tweede dag zorgt een bord langs de E40 voor onrust bij het team. Ze waarschuwen hier voor een hert. Het moet een gigantisch hert zitten van... Guido, als het... Van 6 kilometer rond en Guido, we weten niet hoe we gaan doen nu. Dimitri zegt het ook, geen dier in Rusje, ook geen 6 kilometer. Dus, maar als de lucht vertrekken, bestaan niet, Guido, laat het zijn. Guido, de hert! Zalig. Er zit één shot in. Aha. Dat zat niet in het origineel. Ja, dat werkt wel. Dat is cool. Ja. Ah, dat werkt volgens u? Want ik vind dat je daar aan ziet hoe fake het hert eigenlijk is. Maar dat helpt wel op uw effect verkopen, ook al is het wat cheap. Ik wou eerst op zoek gaan naar footage van een hert. Mm-hmm. Maar om het groot te laten lijken, moest ik het hebben met een camerahoek linksonder. En dat vond ik nergens. Ja. Dus dan ben ik overgestapt op plan B. Ik heb me ergens een 3D-model van een hert gevonden. Maar dat was niet getextureerd, dus wat heb ik gedaan? Ik heb een foto van een hert genomen en dat is wat heel brak gematcht met dat 3D-model. Cool, cool. Ja, ik merk ook dat je iets met je chromatische aberratie hebt gedaan op dat toegevoegd shot. Kan dat? Ja, als je een shot volledig in CGI maakt, dan is het probleem dat er eigenlijk te perfect uitziet. Dus wat heb ik allemaal gedaan? Ik heb daar chromatische aberratie op gegooid. Ik heb er een hoop ruis op toegevoegd. Ik heb het zwartpunt een beetje verneukt. Dan het geblurd en dan terug gesharpend. Amai. Allemaal maar gewoon zodat het eruit ziet alsof het niet rechtstreeks uit de computer komt. Ja, ik denk dat dat een heel cool project was voor je om te doen, omdat je hier heel gelimiteerd bent. En je moet er iets van maken. Hè? Dus het is niet dat je naar de monteur kunt bellen van ja, kun je misschien die shots verwisselen of kunnen misschien een ander shot aan mij geven. Wat is het volgende? Dat was het. Nee, ik bedoel aflevering 2. Ik ben het nog niet beu, dus ik wil nog minstens een tweede aflevering van deze maken. Okay. Misschien een oproep naar de mensen die dit gekeken hebben. Als jij weet waar dat er nog fragmentjes te vinden zijn van Vlaamse fictie of Vlaamse tv, waarin dat de effecten van twijfelachtige kwaliteit zijn, stuur ze mij door en ja, dan kan ik daar ook mee aan de slag. Dus eigenlijk gaat je Vlaanderen redden van vreselijke visual effects? Ik ga Vlaanderen redden van vreselijke visual effects. Kijk,